Jarenlang speelden de eerste elftallen van VV Schipluiden en SV De Noorn tegen elkaar in competitieverband. Maar sinds Schipluiden in 2015 overstapte naar de zaterdag, is deze traditie in Midden-Delfland verloren gegaan. Tot dit jaar, want de derby keert op 6 mei terug als jaarlijks ereduel. De wedstrijd tussen de Belgen, Schipluiden, en de Bokken, Den Hoorn, werd voor het eerst gespeeld in de jaren 30 van de vorige eeuw. Het duel stond altijd garant voor veel spektakel, zowel op het veld als langs de lijn. Omdat de wedstrijd erg gemist wordt, hebben beide clubs het initiatief genomen om de derby in ere te herstellen. De eerste editie van deze wedstrijd wordt gespeeld op het terrein van Schipluiden. Daarna nemen de clubs om en om de organisatie op zich. Het is de bedoeling dat er ook een prijs wordt uitgereikt aan de winnaar. Hoe die eruit ziet is nog niet bekend, maar volgens Mike de Blij van Schipluiden wordt het iets waar de tegenstanders goed zuur van zijn, als ze hem een jaar niet hebben. De laatste Midden-Delfland Derby werd gespeeld op 1 maart 2015.